mensen, mijn naam is Sven, mijn naam is Koen. En vandaag gaan we het leukst testen, want we gaan namelijk snoep eten. Let's go. En dan hoor ik iedereen al denken snoep eten. Ja, dat gaan wij. We gaan snoep eten. Dat is toch niet zo heel bijzonder? Nee, we gaan hier naar de Chinese winkel en dan gaan wij gek snoep testen. Ja, ik weet niet of het een Chinese of een Japanse of... Het is in ieder geval een winkel waar ik de tekst niet van kan lezen omdat het op Chinees lijkt. Ja, maar echt. Het kan van alles zijn, ja. En we gaan eventjes naar een andere snoepwinkel. Ja. En daar hebben ze ook Amerikaanse snoep. We gaan inderdaad allemaal snoep testen die niet uit Nederland komt. Nee. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja, en ik ben heel benieuwd, want sommige dingen zijn denk ik echt niet lekker. En daar word je kotsmisselijk van. En sommige zien er ook echt niet lekker uit. Nee, ik weet eentje, ken je die vieze sliertjes? Die hadden we één keer hier beneden. Zo, die gasten, die was echt heel vies. En dan, ik vind het nu al vies. Bedoelde me. Ik ken er niks van deze. Vogelspin in een zakje. Dat willen we. Zoals dit. Geen idee wat dit zal zijn. Hè? Is het snoep? Nee, ik denk gedroogd fruit. Kijk, zoals dit heb ik. Dit is echt? Nou, het is echt lekker. Ja? Wat is het? Voor een zak. Ja, hele pittige kaaschipjes, maar dan pittig. Maar dit is ook iets wat je volgens mij niet zomaar kan kopen. Nee. Och, dit is lekker. Maar zoals dit. Wat is dit? We pakken. Ja, fantastisch. Dat gaan we sowieso halen. Hier, maar wat is dit dan? Een Onion Ring XXL zak. Zo groot. Het is wel echt lijpe ding, maar het is een... Ja. Zoals dit ook. Wat is dit? Tricks. Met cookie cream. Cream. Nou, die nemen we ook mee. Maar kijk wat een geld dit allemaal kost, hè? Is dat één Twix? 2,25 voor een Twix. Kijk wat ik heb gevonden. Dit is ook wel apart. Zo, drinken. Kijk dit. Zoiets hebben we al een keer geproefd. Oh, met zo'n knikker. Maar check dit, dit zijn cookies. Dit is wasabi koekjes. Gekke Oreo koekjes. En ze hebben hier ook nog... Andere koekjes, marshmallows, heb je ook nog allemaal snoepdingetjes. Oh, ze hebben zoveel hier, hè. Kijk dan, maar echt allemaal producten die ik echt niet ken. Dus herkennen jullie iets hiervan? Laat even weten. Of ja, dit is echt... Net als dit, een euro. Ik heb echt geen idee. Biscuits zijn dit gewoon. Of dit. Wat is dit? Tic Tac. Hier wordt dit, denk ik aan inktvis, hoor, dit. We zijn klaar met shoppen. Ik ben benieuwd wat we bij de andere winkel hebben. Ja, dit was 35 euro. Viel op zich mee. Ja, bij de Jamin hebben ze ook allemaal van dat soort bijzondere snoep. Dus ik ga kijken wat ze daar nou precies allemaal hebben. Kijken of ze daar uniekere spullen hebben dan wat we nu hebben. Ik weet het niet. Ik denk het niet. We hebben nu echt hele rare shit. Hier hebben we allemaal weer bijzondere spulletjes. Vooral drink zo en look. Hier hebben we die ook weer. Dit zie ik zo vaak op TikTok en ik wil nu echt weten of het echt vies is of niet. Ik zie het altijd zo van, nou ja, heel overdreven. We, ja, heel overdreven. Naar. Nou, we worden helemaal awkward van, maar wij gaan testen of het nou echt lekker is of niet. Want volgens mij is het niet te zuiver. Kom maar nerds. Ik wil die echte. Hier, het ziet er heel bijzonder uit. Deze hebben we al, hè? Daar hierin. Oké. Okay. Willen we dan nog? Ik zou ze allemaal in die hot vlees. Dat ziet er heftig uit. Ik weet echt niet wat dit kost. Hey, Dr. Pepper. Huh? Die moeten we ook hebben. Suikerspin. Rechts achterin nog gekker staan ze. Oh, kijk. Oh, dit is gek, ja. Deze shit. Dit ken jij. Hier had jij het net over. Met die. Ja. Oké, wat hebben we nog meer hier? Oh, dat is allemaal suikerspin, hè? Ja, dit is allemaal suikerspin. Maar dit is ook wel, ja, dit maar is, ja. Ja, dit, volgens mij kost dit echt 30 euro ja, of zo. Ken je deze nog van vroeger? Ja. Mega. Echt mensen hier aanlopen te knagen. Te sabbelen. Ja, mooi. Is dit allemaal nog? Extreme sour. Ja, ook doen. Nou, als wij niet misselijk worden straks. Dan weet ik het ook. Dat hebben we al genoeg, denk ik. Ik denk dat we nu wel... Zo, lijkt me een sponsor deal. Ja, dat is het dus niet, hè jongens. Nee. Het is gewoon zwaar afrekenen. Ja. Jezus. Er staat geen prijs bij. Dat is wel echt erg. Slim hoor. Ja. Ik denk echt dat we veel geld kwijt zijn. Hier. Wow, yo. KitKat. Deze moeten we eigenlijk ook hebben. Binnen? Oké. Okay. Ja, had ik niet verwacht. Zoveel geld. Plus 130. Dus. We zijn bijna 150 euro lichter. Aan fucking snoep. Aan snoep. Nou, dan moet het wel echt heel lekker zijn. Dit is echt heel duur, hoor. Dit is echt heel gek. Maar wel voorlopig voldoende, want we gaan niet alles opeten. We doen over één of twee van. Voldoende snoep op kantoor. Ja. Ja, zeker. En dan gooien we alles in één pot en we zien het wel. De grabbelton, hè? De grabbelton.
Oké, jongens, we zitten dus lekker op tafel. We hebben alles hier al bij elkaar. Ik ben echt heel erg benieuwd. We beginnen eventjes met deze. Ja. Wat Koen zei, is het geen ijs, maar... Ik zie iets met frozen milkshake staan dus ik, en iets met een koelkast. Maar dit zijn Pop-Tarts. Ik ken dit vanuit, zeg maar, Curaçao. Daar verkochten ze dit ook. Het is echt een Amerikaans product. Maar dit zou dus eigenlijk... In de toaster moeten. In de toaster moeten. Dus dat gaan we eerst even in de toaster doen. Ja, deze word ik helemaal vol gespend op TikTok. Ik ben echt benieuwd waar dit naar smaakt. En dan zie je echt van die mensen wat bijna triester uitzien. Die dan echt zo... En volgens mij betaalt dat merk zo goed aan die gasten. Ja, want anders ga je dat echt niet doen. Of tenminste, je bent echt je ziel aan het verkopen. Dat is het meer, ja. Maar... Volgens mij zijn al die blikjes ook leeg die ze doen. Waar ruikt het naar? Best wel lekker. Cola. Wat voor smaak is het? Iets met drop. Een beetje lemon, juist. Lemon? Lemon drop, juist. Nou, daar gaan we. Nou. Bitter lemon is precies hetzelfde. Ik moet oprecht zeggen, ik vind het lekker. Hij is op. Dit is gewoon echt bitter lemon een beetje. Ja. Niet, ja, zo'n blikje kost 3 euro. Zo, 3 euro is niet maat. Een fles van bitter lemon kost misschien 1 Freeway. Ik proef gewoon een Freeway. Het is Freeway, juist. Het proeft echt naar Freeway. Freeway. Ja. Het is de goedkope bitter lemon, ja. Ja, de Freeway. Het proeft gewoon Freeway. Freeway. Kortals en bang. Nee, het is gewoon Freeway. Het is ja. Gewoon... Het is Freeway. Schat. Nee, het is niet heel bijzonder. Het is gewoon, Oh, zijn we klaar? Ah! Aan de kant, aan de kant. Hij is zacht. Zo. Hij is bloedheet. Deze ruikt goed. Ik vind het niet heel lekker ruiken. Ah. Het ruikt gewoon naar koek. Verbrande koek. Ja, dat kan misschien ook wel iets van. Nou. Wacht, dat is echt bloedheet. Er zit vulling in namelijk. Wacht even. We gaan de snoep verder testen. Wat gaan we testen? De cookie dough. Cookie dough. Cookie dough. €3,25 voor een pasje. En wat krijg je? Een zakkie. Zakkie. Doosie leeg. Weet je waar we dit aan moeten denken? Aan Jans Reviews. Eigenlijk moet hij dit doen, dan ga je echt helemaal stuk. Oh, zo. Oh, dit is wel echt lekker. Ja, het is wel lekker, ja. Dit is gewoon echt cookie. Oh, wat gaan wij misselijk worden? Ja, ik weet nou niet of dit... Ja, het is niet echt cookie. Het is meer deeg. Het is alleen deeg. Zo, ik dacht dat het hard was, maar het is kijk, gewoon... cookie deeg. Dat is het ook. Dus het proeft, ja, naar cookie deeg. Dus het klopt. Beetje ja, cookie dough, het is ja. Gewoon puur die Ben & Jerry en dan ja. die dingen die erin zitten. Ja, precies dat. Lekker. Dat werkt. Volgende. Waar moet je naar proeven? Strawberry milkshake. Milkshake is koud, dit ding is ziek heftig. Ja, dus ik kan dit niet echt gelijk met milkshake. Maar, het is echt wel lekker. Ja, maar dit is ook heel lekker. Die had ik vroeger ook altijd, maar... Wat kost je? 5 euro. Dit geintje? 5 euro. Ja. Zo. Maar je krijgt er wel... Wat zit erin? 5. Nee, dus 5 is 10 stuks. Ja, oprecht, is dit echt wel lekker. Ja, is lekker. Maar ik weet niet wat ik moet proeven. Ik proef niet naar een milkshake. Nee. Ik proef gewoon naar okay. Hele chemische aardbeien. Dat is niet heel bijzonder. Nou. Volgende. De Nerds. Nou, dat heb jij wel eens geproefd of niet? Ja. Ik denk dat iedereen dat wel kent. Nou, doe jij een doosje. Ik een doosje. En dan heb je dus links en rechts. Dat doe je hier zo open, aan de zijkant. Koen scheurt het als een malle open. Maar dan is het dus verdeeld door 2 soorten. Dus dan heb je dus aan deze kant dus de blauwe en deze kant de... Het schijnt heel erg zuur te zijn. Zo! Ik heb de peach. De peach proef je ook wel. Ik doe eerst blauw. Ja, niet lekker. Nee. Nee. Beetje op limonade. Ruim. Die peach proef je echt wel naar peach. Ja, de smaak is wel goed, ja. Raspberry. Ja, wel zuur hoor. Ik vind die heel zuur. Nee? Nee. Ik vind die rode heel zuur. Ja, mijn hele pupillen zijn aan het lopen, maar ik hou niet van zuur. Een zesje. Nee, ik geef hem wel echt een 8. Ja? Ja, ik vind het echt lekker. Ik vreet dat helemaal op. Nou, doen we deze weer. Weer een kant met een kant. Dan hebben we de watermeloen en de sherry. Maar ik heb deze nog. Oh, ja, nog één. Hebben we er nog één? Leukje. Dat dit de laatste was. Nee, 4 stuks. Ik heb de strawberry en de grape. Van grapefruit. Kijk, je kan zo je handje erop doen. Dan kan je zo gieten. Ja. Ja, de watermeloen is echt wel lekker. Is dat echt wat chemische watermeloen? Het is wel chemisch watermeloentje. Ik vind deze wel de lekkerste. Vind die ook wel lekker? Grape and strawberry. Ja, ik vind watermeloen wel lekker. Watermeloen is echt top. Mixie. Hij is heel zuur. Die watermeloen. Nee, is dit watermeloen? Ik denk die rode, die groene is watermeloen, ja. Zo, die is zuur. Ja, ik vind ze sowieso heel zuur hoor. Ja, ik vind die watermeloen niet heel lekker. Ik dacht, die watermeloen lekker voel. Nou, deze krijgt van ons een... Ik geef hem een 6, 7. Ja, ik een 7 wel, ja. Neem even een slokje van dat Banggood. Van de Freeway. Banggood, ja. Hobby kicken. Ik denk dat we voor de KitKat gaan. Neem nog een hapje van onze... Ik denk dat dit echt wel lekker is. KitKat appel. Ik denk, hier word je niet gek ziek van. Prijs staat er niet bij. Hoppakee, pak er één. Ik heb er één. Doe maar één in, joh. Zijn we echt klein? Echt klein. Zo, ruik het. Oh, zo, appel. Wow. Ja, leuk. Mm. Zo, eerlijk. Deze zijn echt leuk. Deze zijn echt lekker. Ja.
Hoe kan je dit leuk vinden? De smaak? Nou ja, het is wel de appel. Bijzonder. Ja. Deze krijgt echt wel 9. Ja, zeker 9 dit. Ja, ik hou hem maar 8. Nee, ik vind deze echt wel lekker. Ik vind hem ook heel lekker, maar ik weet niet of er nog wat lekkers gaat komen. Ja, maar je kan dubbel 9 geven. Dat is waar. Je kan alles een 10 geven als je het lekker vindt. 10. Ik vind hem heerlijk. Doe die vieze. Oké. De zak. Deze wil ik Koen heel graag proeven. Ik heb echt een spuughekel aan wasabi. Ik lust dat echt niet. Ik denk dat dit echt... Oh, jeetje. Oh, huh? Wacht even, hier gaat wat mis. Wat? Groen. Hele groene zak, alles groen. Ja, en dan krijg je dit. Ah, dit vind ik al een minpunt. Moet je even ruiken. Hier word ik heel na van. Nou, neem jij hem ook? Ja, ik neem een halve. Nou, 3, 2, 1. Godverdamme. Nee, dit vind ik heel vies. We moeten iets pakken om te spugen hoor, want... Godverdamme. Jeetje! Ik ga wel opeuken. Spuugbak. Oh. Niet doen, niet geluiden maken. Geen geluiden maken. Ik heb zo'n stukje! En het wordt echt... Pak snel wat drinken. Kom met die freeway. Hier, deze. Oh, haal de koekje ook weg dan. Zo, deze gaan we niet drinken. Ruiken. Oh, what the fuck is dit? Wat is dat? Sojasaus of zo? Ik pak eerst Banggood. Banggood. Ja, voedselvergiftiging morgen. Ja, zeker. Zo, wasabi echt als je gek wil proeven. Neem ruim. Oh nee, wat is dit? Nee, maar ik denk... Nee, wacht. Ik denk dat... Heb je dit bij het drinken gehaald of gewoon bij een random pad? Want misschien is dit saus voor weet ik van wat. Nee, echt drinken. Het stond naast deze. Nou, giet hem erbij. Nee, dit is geen drinken. Dit is saus. Zo, dit is piek. Een nippie. Nee, dit is geen drinken. Dit is geen drinken. Geef me een bang. Dit is niet lekker. Geef me een bang. Hier. Spoel hem om. Nee. Niet doen. Nee, zo. Hier is slot. Wat? Dit is geen drinken, Sven. Jij hebt geen drinken gepakt. Lees de Nederlandse beschrijving even, die sticker. Oh mijn god. Boem. Water, 85% water. Kristalsuiker, 9%. En donkere pruim, 2,5%. Rode roos. Het is echt drinken. Het is geen drinken. Dit is echt drinken. Dit kan je niet zo lekker. Zo. Ik neem een slok. Dit is echt bizar. Dit is zo vies. Dit is echt niet normaal. Echt serieus. Nou, jullie hebben waarschijnlijk al een shot hiervan gezien. Maar dit, laat weten, wat is dit? Zo. Dit is zo vies. Wat is dat ding aan het doen? We willen wat lekkers. Oh, echt. Ik heb het bloed heen. Die wasabi, dat werd al erg. Oh, dit was zo vies. Oké, leg ze meteen aan de zijkant. Dit was vies op vies, jongen. Nou, dat drinkje. Cookie en cream. Ja, allemaal fake Oreo's doen ze erin. Echt een hoofdpijn van die zooi. Nou, ik heb echt... Dit bakje van je spugen, hè. Echt zweren. Niet de hele lading spugen, maar gewoon... Ja, nee, spugen doen we in de wc. Is lekker. 2 witte kookballetjes. Ook zo zacht. Ik denk als je dit, ja, dat is misselijk, door je vanilleijs doet, dat wel te doen is. Ja. Ja. Dan moet je door je vanilleijs doen. Ja. Of door je milkshake. We moeten echt wat drinken erbij. Die Banggood is ook niet heel erg lekker. Ja. We gaan voor een nieuw Chinees product. Dat is de... Hou op. Ja, wat is het? Ja, lekker. Ik vond het een beetje iced tea lijken. Eerst ruiken. Weet je waar dit naar ruikt? Ruik, dit herken je meteen. Dat zijn die balletjes. Welke balletjes? Wat we laatst hebben geproefd. Oh, de... Hier doe ik een half glaasje van, hoor, want dit is lekker, denk ik. Heel waterig. Meer geur dan smaak. Dit is echt thee. Wow, dit proeft echt naar water. Dit. Proef je die nasmaak? Als je even zo... Je moet uitademen door je neus. Zo, uitademen door je neus. Dan heb je het, hè? Ja, nee, dit vind ik lekker. Dit is lekker om te spoelen. Dit is gezond, denk ik ook. Je proeft echt naar, je hebt van die balletjes erin, weet je wel, en dan bijt je op zo'n balletje, pats. Ja, van die, hoe heet dat? En dan dit bal, is dan zonder die balletjes. Ja. Over balletjes gesproken, ik zie hier ook. Doen we eerst de andere? Het is vloeibaar. Kijk, de onderkant. Nu gaat dat zo. Oh, dit is zo'n likbal. Oh, nou, dat geloof ik wel. Nou, jij mag proeven. Ik zie al de hele dag op kantoor met zo'n ding. Hier kan je lang mee doen, maar voor je geld. Waar smaakt het naar? Oh, man. Nou, echt. Ik zit tegen een plastic bal aan te liggen, zonder smaak. Kunnen we hem niet open, dat we een slok nemen van dat spul? Kijk. Oh.
Oh, die wasabi en dat drinkie. Oh, dit gaat niet goed. Doe je mandje. Plak, ja, is gewoon goed zo hoor. Oh, dit gaat niet goed. Niet alles opeens, maar ook een nippie. Lekker? Dit vind jij heerlijk. Dit vind jij lekker. Vind ik lekker. Het is dik. Het is heel dik. Je moet een nieuw glas, want die is helemaal verneukt, joh. Dat dit geld kost, hè? Zo, maar dat likding is wel lekker als je hem likt, maar niet als je hem een nipje neemt. Maar dat likding zelf is gewoon een plastic bal, hè? Ja, dat proeft niet aan. Dat is geen ding wat opgaat. Nee, dat is gewoon een plastic bal. Oké. Maar, we hebben hier nog één. Die mag jij proeven. Je proeft niks. Je loopt echt tegen een fucking bal te likken. Dus wat doen we? Oh. Alles plakt, joh. Nou, dit is zo dik vloeibaar spul. Nou, dit is ook niet... Ik voel het al aan mijn hart, hoor, deze grap. Ik wil deze. Och, we gaan weer wat lekkers, hoor. M&M's, maak hem open. M&M's, wat wasabi is dat? Hoef ik niet. Nee. De M&M's, share size... Iets met een taart. Iets met een taartje. Nou, het zal wel... Dit is lekker, hoor. Zo! Oh, ja. Hoe heet dat? Wat je bij je Desperados aan de bovenkant hebt. Limoentje. Ja. Ja, ik word gewoon spontaan misselijk. Ja, het is heel lekker. Het is fris op zich wel. Het is heel raar. Frisse smaak. Het is een beetje mislukte witte chocola. Ik schrok van de prijs toen ik hem net zag. Laat weten in de comments wat je denkt dat dit grapje heeft gekost. We gaan het straks vertellen. Ja. Dus laat het vast weten in de comments. Hoe duur is dit? Ja. Zet een tijd bij dat je zegt, deze kost zo duur. Wel eerlijk, niet nu kijken wat die kosten. Ik ga het nu zeggen. We gaan nu naar de reclame. Carwashview.nl, bestel je producten. Stickerview.nl, bestel je producten. Pyroview, binnenkort online. 10 euro. Jeez. Ik zie de comments op. 10 euro? Ja, echt heel, heel duur. Staat ook echt gewoon op. Echt de lekkerste. Ik pak hem niet helemaal open, aangezien dit 10 euro is. Oh ja, één ding. Alles komt op, hè jongens. Dat kan helemaal goed komen. Zo! Ruik je? Hier word ik weer misselijk van. Hé, hey, check hier ook. Ja. Hoe vet. Er zit gewoon een donut in. Kijk, gewoon een gekke donut. Nou. Strawberry frozen donut. Ja, lekker. Ja, het voelt echt naar een donut. Ja. Ja, ja. Maar, 10 euro op je mel. Eerlijk. Dit is zoveel zoete zooi. Nou, dat is snoep. Dit. Even een kotsertje. 3,25 euro. Voorbereiding. Oh, gelukkig namelijk geen shotje van die ander net. Oh joh, die was het. Dan zat ik nu nog te kotsen hoor. 3,25. Geen opening. Oh wat maar. Oh wat maar. Tegelijk. De hot zetpil. Oh. Ken die ballen van vroeger? Ja. Dit is niet hot. Dit is die bal. Dit is wel lekker. Dit is niet hot. Ja, eigenlijk wel hot. Ja. Ja. Hij is scherp. Deze smaak ken ik wel, hoor. Ja, dit is van die ballen. Van die jailbreakers. Ja. Nee, de zwarte. De rode. De rode jailbreakers. Ja. Dit proeft precies naar de rode jailbreakers. Ik weet niet of we een foto kunnen vinden en anders geven we die nu zien. Deze jailbreakers, daar proeven ze naar. Nummer 1 Amerikaans cinnamon caramel. Oh, juist. Is, hoe heet het? Kaneel. Oh. Kaneel. Nummer 1 Amerikaans kaneel. Maar, jij zegt ze zijn niet heet. Ze zijn inderdaad niet heet. Nee. Maar het proeft wel dat je iets hebt van, wow. Maar je hebt een smaak dat je denkt van wow, wat is dit voor gek snoepje. Ja, maar het is inderdaad niet heet. Het is niet dat ik denk, oh pittig. Nee. Pas op, anders heb je een helemaal oog. Kijk eens jongen. Oh, jezus, wat is dit? Oh, ik ruik al die kauwgomlucht. Hier, wacht, wil je nieuwe? Nee, ik eet dit wel. Pulverd. Haribo. Maar dan echt keihard en geïmporteerd van 5 maanden geleden. Dit ligt er echt wel lang hoor, in de fabriek. Moet het kauwgom zijn? Dan ga je naar mijn hele speekselklieren schiet helemaal los. Ik heb nog niks doorgeslikken. Helemaal rillingen. Ja, ik krijg gewoon heet. Rustig blijven. Gewoon doorslikken. Hou je van zuur? Zo. Dan is dit top voor je hoor. Ja, nou ik hoef hem niet meer. Zo, mijn klier. Oh, hij is weg. Brand. Waar onder de tafel. Brand gewoon. Godverdamme. Echt. Oh man. Ja, we gaan een suikerspin pakken. Oh, ja, wat doet een Dr. Peppertje? Het wordt een Dr. Peppertje. Oei, oei, oei. Wow, deze is echt niet lekker. Als je van zuur houdt, dan is die echt goed. Ja. We hebben hier ook. Wat is dit? Had jij toevallig een knuffel besteld? Teddybeer.
Ik doe hem even terug, voordat echt alles onderplakt. Dat dit verkocht wordt. Paar krijgt. Nee, dat is wel veel hoor. Een stukje. Oh! Het is gewoon echt de smaak van Dr. Pepper dit. Wow, inderdaad. Wow. Ik denk als je hem op je tong legt, is hij weg al. Zo snel krimpt hij. Lekker. 9. Echt een 9. 10. De eerste 10 hoor. Nee, die andere is ook al 10. Nee, oh, ja. Deze is echt wel goeie. Ja, nee. Dit is echt top. Echt zo'n blikkie. Ja, dit is echt top. Dit is echt lekker. Leg hem erbij. Ja, het is dat, dat we nog vet veel moeten eten. Ja, anders had ik al die KitKat appel echt opgegeten. Mijn kiezen? Mm. Lekker spul, hè? Ja, je ruikt denk je is lekker, neem je zo'n slok, denk je echt, het is water. Oh mijn god. Als ik hoest, ik denk dat alle ziektes weg zijn al. Want, klopt mijn hart nog? Ziek snel. Oh mijn god, ik krijg er ook helemaal warm van dit. Binnen. Kies wat uit. Ik laat even dat beest naar buiten. De Kool-Aid Sweet Drink Mix. Moeten we drinken? Ja. Oh, ik krijg het helemaal warm. Ik denk dat je dit moet vullen met water. Nou, ja, nou dat hebben we. Ja. Gooi er maar bij. Giet er maar in. Ja, ik denk dat ik het toch echt met echt water wil. Want dan heb ik de echte smaaksensatie. Wil jij daarbij hebben? Ik ben wel benieuwd naar de kiwi smaak. Klein scheutje. Ruik er eens in. Ja, dit hele zakje is eigenlijk voor een heel glas. Oh, dan moeten we wel een heel glas hebben. Boeh. Ik heb overal nare rilling van. Ik heb een lepel, ik heb een glas en chemicaliën. Wow. Dat was wel heel mooi. Dat was wel echt lijp. Ik ruik even terug. Nou, enjoy. Het zand zit er nog in. Ja, hoor je het? Ja, ik hoor het echt. Dit kan lekker zijn. Oh, maat. Is zo zuur! Jeetje! Oh nee! Wow! Mijn ogen! Ik dacht nog dat ik moet er van huilen bijna. Oh, ik, denk... Ik ga mijn mond ook spoelen. Oh mijn god, jongens, dit kostte 60 cent. Nou, dit kost een jaar van mijn leven. En dit is een jaar van mijn leven nadat die wegging. Holy shit! Oh, mijn hart bonkt ook te hard. Oh. Oh, we gaan niet die andere zakjes proeven, hoor. Nee, die slaan we over. Oh. Ik heb ook een beetje gemost, maar ik denk dat we door een zuurgraad. Dan hebben we nog de Black Cherry voor de mensen. En dan hadden we er nog één volgens mij. Maar dat gaan we echt niet doen. Nee, dat gaan we echt niet doen. Volgens mij er twee. Oké, nou, top. Holy, echt serieus. Dit ging niet goed. Dat glas laten we ook lekker spoelen, we straks wel om. Mijn hart doet gewoon pijn. We hebben nog één smaakdrink om te proeven. Laten we deze even aan de kant zetten. Oké, van bijgekomen van de schrik gaan we moeten even iets lekkers dit hebben. Dit is de birthday cake. De birthday cake. Is dit, ja, ik wil zeggen, we moeten even iets wat minder zoet. Want ja, dit is volgens mij een chipje met chocolaatje. Ik denk dat ik deze nog wel ken. Ja, heerlijk. Een chipje met chocola. Hoe duur was die? 5 euro. Flips, 5 euro. Nou, ik vind dit niet heel den. Nee, nou. Ja. Ik krijg van mijn 4. Nee, ik heb dus echt wel een 7'tje. Dus echt wel, ik zou hier wel een zakje van op kunnen. Dus we die net zo leuk als de Pop-Tarts. Wat was de Pop? Ja. Ik denk echt gelijk op. Ja? Ja, echt. Maar ik echt niet. Echt. Ik moet even nog wat illegale ice tea hebben. Jij nog illegale ice tea? Nee. Oh, ik zie al wat daaronder liggen. Kijk deze. Zullen we die dan maar gelijk doen? Deze. De kotstaafjes. Dit spul is zo smerig en we kosten het 2,25. Oprecht, die gaat echt het aan de bak. Dat is echt niet lekker. Nou, pak een sticky. Dit is echt. Dit hebben we ooit gedaan. Toen iemand zei in een snoepje. En we dachten dat het gewoon zo'n lekkere was. Maar dit wilde ik bijna niet doen. En jullie die filmpjes dat die. Alles in je strot. Dan kot je hem in één keer uit. Dat is dit. Hoe maak je dit open? Ja, scheuren. Oh, ik heb ook appel. Zo zuur. Wat heb ik? Oh, huh? Doe eens goed ruiken aan die. Ruikt heel raar die ook. Ja, naar iced tea. Zo. Kijk, dit mag niet verkocht worden. Dit is echt levensgevaarlijk dit. Kijk dit. Serieus, ik weet niet of jullie het zien flubberen, maar kijk dit. Kijk, het is gewoon een snotje. Goed, kijk. Nou, hang er nog. Niet doen. Niet doen dat. Niet eraan lopen likken. Heb je hem? Nee, ik ga dit niet eten. Ik zet de joker. Nee. Ik zet de joker. Nee, jij wilde al die vieze zooi. Hier, wacht even. Deze doen we even close-up. Die weet ik voor. Oh, het ging fout bij mij toen, hè?
Een hapje. Het raakt mijn lip al en ik krijg tranen in mijn ogen. Ja, maar je moet even ietsjes meer. Even wat, ja, zo. En dan gewoon hap en dan weer uitspugen. Gewoon dan. Opnieuw. Eén hapje. Ja, even één hapje. Ik heb ook één heel klein hapje meteen uitgespuugd. Ja, en nu uitspugen. Ik weet echt niet hoe dit smaakt, maar die substantie is gewoon heel vies. Ons favorietje hoor, de kraan. We moeten verder met de chips. Ja. Ik kan ook niet naar dat kijken. Nee, ook niet. Je moet echt even weg. Oh. Doet jouw hart geen zeer? Nee, hart doet geen zeer, maar ik ben gewend. Dit eet ik dagelijks. Oh mijn god, dit is niet normaal. Helemaal naar. Ben ik een slok water ijst? Ik ga een beetje flauwvallen van dit. Ik krijg het echt helemaal heet. Jongens, aangezien wij kotsmisselijk zijn, ons niet goed voelen en niet meer het gevoel hebben dat dit nog gezonder is, komt er een deel 2. Want dan gaan we een volgende dag verder en dan komt ook gewoon een tweede video. Dus ik hoop dat jullie deze video leuk vinden. Ja. Komt er een tweede versie, die zal ergens over een paar dagen weer komen. We uploaden om de dag. We doen ons best, maar het wordt zo ziek lang. En we nemen nu nog een shotje van deze. Zeker niet. Oh. Jongens, we zijn de volgende keer weer. Neem de snoepjes weer mee. Ja. Gaan we weer testen. Zeker. Gaan we verder. Daarna hebben we nog de extreme super de duper zure zooi. Ja, we hebben heel veel gekke dingen nog hoor. Super de duper zooi. Net als deze, ben ik wel echt heel benieuwd naar. Dus we gaan het allemaal meemaken. Mensen, bedankt voor het kijken. Later.